Goedendag dames en heren, het is vandaag zondag 1 juli 2018. Het is 30 graden en wat ga je dan doen in Venlo? Boerenbroelof vieren. Althans een klein beetje boerenbroelof, want het is traditie dat we rond deze datum boerenmoes gaan poten voor ons komende boerenbroelof. En het nieuwe gezelschap, de Koedeljacht van Benders, die gaan dat vandaag doen. We stonden dus nu bij het kerstverse broedpaar van de Koedeljacht van Benders. Stel nog even voor. Ik ben Niki van Penning Voeksel P van de Ponyweg, dochter van 100.000 Dingerman toe en het Bree en van Pleisterplekker Tini uit het verre zuiden van Venlo. En ik ben van zegelplekker Gertje Gerardus, zoon van Kruidenier Joep, de wetswal, der van Kiepe Greetje. En ook van Hoesvlots Wies Winkeldame Mien van de grote Keizersweg uit Boulder. De broedegom. De broedegom. Helaas heb ik niet zo'n ijzeren geheugen, dus ik heb even een spiekbriefje gemaakt. Ik ben Luc van Toen van de Rozenboom van Hendricks. Eenmalig bankzitter van VVV. En van Mia van Jansen uit Plank City. Prinses in de keuken. Ook van Corrie van de Nieuwe Keulse. En Frans en Wim de Pinceles uit Helmond. En natuurlijk van Ria Hendricks van het Vickerie. Nou, dat ging al redelijk. Je zult ze nog heel duidelijk moeten uitleggen, maar dat hoort erbij. We hebben nu juli, het is 30 graden. We beginnen de boerenbroelof. De boerenbroelof is traditioneel in januari, februari en dan is het koud. Wat is nou het gevoel hierbij? Heb je al zin in de vaste lof? Want wie gaat er nu zijn broedspel bij ze 2 maanden bezig? En dan moet het nog beginnen en het is 30 graden. Nou, in de vastelovend heb ik altijd zin. Als het echt de vasteloofsmuziek in de zomer van me opzet, vind ik dat prima. Dus ook nu, als ze juist mee met z'n allen samen bent, met het ganse gezelschap, met de collega's, ja, van weg mogen beginnen. Ja, wat Niki al zei, voor mij is de vastelovend eigenlijk gewoon non-stop. Dat stopt niet. Het is tot de rest het maar een paar dagen viert in het begin van het jaar. Zet de muziek op en we gaan, nu is het 30 graden, we zien wel wat voor weer het tegen de tijd is. Maar vastelovend vieren we altijd. Wat wordt er nou bijzonder aan de boerenbroelof met de Koedeljacht van Benders? Ja, wat niet. Ik denk dat het gewoon fantastisch is om met een groep collega's dit te mogen organiseren. We bestonden dit jaar toevallig 2 keer 11 jaar. Maar buiten dat denk ik dat het er vooral om gaat dat ze dat met echte vastelovens vierden thuis. En dit ganse klein gezelschap waar we bijeen hebben, die hebben het allemaal in op bloot zitten. Dus ik weet zeker dat het een fantastische broelof gaat worden. De voorzitter van het boerenbestuur, noemen we dat, de Kumbut Wiertje. Gaat dat goed? Ja, dat gaat zeker goed komen. Afgelopen jaar heeft het geoefend hier in Venlo en dat ging eigenlijk normaal, dat ging goed. Dus alle vertrouwen in. Geweldig. Nog één vraagje aan de alt-prinses van Joke's toekomst. Merk ze alle verschil wie dat is als een hoofdrol als prinses en nu als broed? Nog niet direct. Het enige was wel heel erg merk. Je bent echt met een gezelschap. En dat vind ik wel super tof dat ze het met een ganse groep samen muziek gaan doen. Er hoeft niks meer geheim te houden. Broedegom, nog enig commentaar? Nou ja, ik ben hartstikke blij met mijn broertje. En ik denk dat we nu een leuke vastelovend kunnen maken met dit heel gezelschap. Dus kijk dan nog goed. Namens wij van namens Jokers, maar gans verder ook heel erg veel plezier. Geniet van de voorbereiding en van de boerenbroelof. Helemaal goed. Dankjewel.